Ik dacht het dus niet, ik weet waar de fout is gemaakt. Ik zei neuk maar aan, wees maar polygaan. Dat kan ik wel aan, maar je neukt spontaan. Elke gaf ook vandaan. Ze komt, dus kom niet bij me aan met je droom. Je bent nu wow, dat is het enige waar ik kan geloven. In je dromen, dat is het enige wat ik nog kan beloven. Is het niet over, is het niet naar de kloot. Maar echt bij jou terugkomen, wordt nooit meer overwogen. Ik doe niet uit de hoogte, ik schrijf je gewoon af. Ook al koop ik van plezier dat niet aan het oppervlak. Maar ik maak echt geen grap, het is een bewuste aanpak. Ik heb er vaak over gedacht. Hoe kun je ziek heb aangeraakt, gaat je niks aan. Ik heb er een aantal geneukt omdat ik er aan was. Ik heb me aangepast aan je hoerengedrag. En, heb je er goed gepakt? Huh? Waarom moet je me vragen hoe het was? Nee, natuurlijk heeft je niet over klas. Maar ik vraag me niet meer af waarom je zo goed was. Het is omdat je goede oefening had met, hoe heet die gast? Oh ja, meneer iedereen die je kent. Wat? Je bent een Nico Krien. Nee, dat ben ik niet. Wie was hier nou verliefd? Ik zie je als een vriend. En ik vind je lief. Nee, dat ben ik niet. Want jij was voor mij niet een of andere griet. Dus ik ben niet relaxed. Ik ben diep gekwetst. Ik ben je verloren terwijl ik echt voor je wou zorgen. Ik voel me slecht. Ik ben je verloren terwijl ik echt voor je wou zorgen. Ik voel me slecht.